Mijn naam is Saskia Smelen, ik ben de CIO van SDU. SDU was ooit een staatsdrukkerij en uitgeverij, maar inmiddels zijn we dat al lang niet meer. We zijn een digitale content provider aan de ene kant en langzamerhand zijn we aan het groeien naar een softwarebedrijf. Zoals we in onze missie zeggen, we maken wet en regelgeving toegankelijk en toepasbaar. Dat doen we voor de professionals, zoals de advocaten, notarissen, maar ook overheid of accountants. En wij zorgen dat je eigenlijk al onze producten kan gebruiken, of het nou trainingen zijn die we geven, dan wel onze innovatieve producten, dan wel de digitale content. Alles op dat vlak leveren wij. En SDU maakt onderdeel uit van de Lefebvre Sarrut groep. Die zit in 8 landen binnen Europa. En gezamenlijk leveren wij ook nog allerlei producten die eigenlijk de markt bestormen. Nou, we willen steeds meer in dat werkproces zitten van onze professionals. Dus dat betekent dat vanuit de digitale content verder aan het ontwikkelen zijn. En dat zie je bijvoorbeeld dat we nu AI-oplossingen op de markt aan het zetten zijn, waarin we de research vereenvoudigen. Maar aan de andere kant zitten we ook op het gebied van ESG. Dat is voor sustainability en compliance. En daar hebben we eigenlijk ook de professionals mee om te zorgen dat je door een heel workflow-proces wordt geleid om uiteindelijk compliant te kunnen zijn volgens de wet en regelgeving. SDU kwam natuurlijk uit de digitale contentwereld en wilde juist veel meer innovatie gaan doen. Dat betekende nieuwe markten openen, maar ook intern de mensen veranderen en daarnaast ook onze back-office omgevingen innoveren. Dus op die 3 vlakken hebben we dingen gedaan. We hebben dus de nieuwere producten neergezet. We hebben ook onze interne mensen engaged door allerlei innovatieprogramma's te starten. Innovation is daar een voorbeeld van. We hebben ook een programma met start-ups. Maar ja, je kan natuurlijk allemaal wel heel erg vooruit rennen met de voorkant. Maar als je je back-office systemen dan niet up to par hebt, ja, dan kan je daar niet per se in meekomen. Dus voor ons was het ook heel erg belangrijk om naar die back-office omgevingen te kijken, naar ons ERP, naar ons CRM. Wat zit daar en kunnen we daarmee onze nieuwe organisatie ondersteunen? Dat bleek eigenlijk niet het geval te zijn. Dus daarom hebben we ervoor gekozen om te beginnen om ons ERP te vervangen. Het ERP waar we mee live zijn gegaan is Microsoft Business Central KNK. KNK is een schil die specifiek voor publishers bedoeld is. Datanext heeft zich eigenlijk altijd vanaf het begin opgesteld als een partner. Je kan over dingen praten, dus het is niet al van ik moet weten wat ik wil weten. Het is meer een sparren en daardoor groeien en krijg je de beste oplossing. En dat is een hele prettige manier van samenwerken die je als bedrijf nodig hebt. Er zit ook een klik in de cultuur tussen Datanext en SDU. We passen wat dat betreft goed bij elkaar. Ons proces begint echt vanaf het moment dat de order geplaatst is. Dan gaan wij al het ERP in en niet pas later in het financiële proces. Dus het gaat helemaal vanaf dat de order getekend is tot betaalproces, zeg maar. Daarnaast hebben we ook het auteursmanagementproces nu volledig in dit. Dat kan doordat je dus die KNK-schil hebt. En we hebben allerlei ondersteunende modules. Wat het nieuwe ERP ons uiteindelijk heeft gebracht is dat we eigenlijk veel meer detailinzicht hebben hoe we met onze producten omgaan. Voorheen was dat meer op high level en nu zitten we op de detail. Dat gaf ook wel wat interessante verschuivingen in informatie die we voorheen hadden. Maar daardoor hebben we gewoon een veel beter grip op welke producten worden verkocht of welke productonderdelen worden verkocht. We hebben veel beter inzicht in onze klanten en kunnen dus, dat steeds verder, die journey ook volgen. Dus uiteindelijk is het een nieuwe omgeving waar we gewoon veel meer grip hebben op de werkelijkheid. Naast dat we gewoon veel beter aan kunnen sluiten aan nieuwe paymentmodellen en dat soort zaken. Dus uiteindelijk zijn we er heel veel op vooruit gegaan. Op dit moment vanuit ERP zijn er zeker nog toekomstplannen, want onze trainingomgeving die zit nog niet op onze ERP, dus daar zijn plannen.
Overigens doen wij deze implementatie niet alleen in Nederland, maar we doen hem ook in België. Zij hebben ook nog allerlei ontwikkelplannen om andere opco's op deze omgeving te brengen. En het is zelfs zo dat we dit als uitgangspunt voor onze groep hebben bedacht. En dat is natuurlijk wel gaaf om te zien als je eigenlijk een soort initiator bent. En dat de adoptiegraad toch wel heel erg hoog ligt. Wat heel belangrijk is eigenlijk in een project, zeker zoiets als een ERP, wat natuurlijk best een groot deel van je organisatie raakt, is vanaf het allereerste begin de key users mee te nemen. En dat klinkt nu zoiets van, de key users schrijven de user stories, zitten erbij, testen mee, gelijk vanaf het eerste begin. En we zijn toen value stream per value stream, dus zijn we telkens met hun daar helemaal doorheen gegaan van start tot finish, zodat ze aan het eind konden aftekenen van dit is wat het moet zijn. Ja, en dat blijkt uiteindelijk de succesformule te zijn geweest. De mensen waren gecommitteerd, ze waren betrokken, ze wisten precies waar we mee bezig waren. En dit waren ook de mensen die uiteindelijk natuurlijk onze end-users moesten trainen. Maar ja, die wisten toen echt al van de hele hoed en de rand. Ze konden het al helemaal dromen, zeg maar. En dat was echt, dat was eigenlijk het ei van Columbus voor de succes van dit project. De samenwerking van DataNext heeft ons geholpen, ook in de samenwerking daardoor indirect met onze KNK-partner. Doordat we zo nauw samenwerken, kunnen we ons ook goed voorbereiden op nieuwe ontwikkelingen op het KNK-vlak. Waar we kunnen zeggen van ja, in deze release moeten we gelijk mee. Of deze changes, hoe krijgen we dit voor elkaar? We hebben ook een duidelijkere stem binnen KNK, want KNK werkt met regiopartners. Dus echt rechtstreeks met hun in contact komen doe je niet. En ja, daar kwijt DataNext zich enorm van deze taken en dat doen ze hartstikke goed.